Ik snap het net. Dus dan vind je hem net leuk. Jawel, ik vind hem wel leuk. Maar dus net zo leerst hoe leuk dus maar een toetje was. Jawel, maar... Meer wurdenbroeken, zo snap ik er niet van. Skattenpatat, ik ben er ook nog. Hey! Wat krijgen we nou dan? Wat jullie krijgen is mijn naam erbij. Zeg, fox is toch ook een Fries woord? Fuck de fox. Ik vind het gewoon spannend. Aanzien hij mij net meer leuk. En ik weet eigenlijk net hoe het mat. Wat net? Ja, toetje en klefdwaan. Idioot. Klefdwaan is gewoon lol, meisje. Nou ja, dat lijkt mij. Best bijzonder dat het Fries nog bestaat. Dat het ooit zo'n enorm gebied was, de Friese stam, dat het kleiner en kleiner werd en allemaal gedonder en dat het overleefde. Zullen gewoon deze stoel vallen litten, per ongeluk? Ik ben er gewoon jaloers op. Hé, wat dan? Ik ben zo vaak verhuisd, ik hoor nergens thuis. Jullie cultuur gaat al eeuwen en eeuwen terug en dat je daar dan bij hoort. Ik weet niet eens hoe lang ik hier nog blijf. Hoe zit dat dan? Wanneer kiest er voort dan? Ik wil ook wel eens ergens echt bij horen. Echte vrienden maken en vooral... Hey, Faxie Fax. Sister je wat je in diezelfde eeuw, hè? Hey, Hester. Krammelen, is dat Briestiet? Hey!